In Haas is van de maand de derde potvis kwam die het juster speelde op Skilgen. Daar wordt sectie die in op het kadaver. Het beste is vannacht terug 2 skippen van het stroonhellen, de taststemming van het ministerie van Economische Zaken. Het skelet van de 15 meter lange potvis gaat naar een naturalis in Leiden ta. De potvis gaat juist een miljoen Dutsen terug toeristen. Hier lag in de branding bij PL 26 en leven nog. Er is voor dadelijk een reddingsactie op touw zetten. Er wordt een geul maken om het beest uit de romte te gaan waarom te zwemmen naar de zee, maar het wie al te let. Voor het eerst waard het nieuwe protocol van redding van grote vissen volgen. Een Frieske vrachtwagenchauffeur had juist op de A50 bij het Bramoorse Son voor een ravage zwargen, terwijl zijn vrachtwagen vol Noord kantelen. Na zijn werkjouwer boktransport uit Snits viel de man hem net goed en kreeg er een blackout. Terug het ongeluk wie de dik een grutpad van de dij aansletten. Liewe Westra docht net mee om de ronde van Denemarken. De hutfietser is net fit genoeg om zijn titel daar te verdedigen. De val in de Dauphiné en de zwieren Tour de France zou haar sporen nalitten. Westra stiet jong wol onder start van de profronde van Stroesterveen. Joen en vannacht regn en een lietse kans op Tonger. De temperatuur leidt om de 15 graden in. Morgen droeg mij zinnen, maar ik bewolking. Het wordt dan zo'n 22 graden.